Lieve kijkers en luisteraars van De Eerste de Beste, de podcast over de keukenkampioendivisie en zo ontzettend veel meer. Jopie Buit. Jawel. Een zeer blije Ferry de Bond. Ja, man. En ja, ik zit heel te glimlachen, jongens. En de play-offs nog in mei. Ja. Jeetje, man. Hey. Ja. Gisteravond ongekend. Ja, bizar. Ongekende pot, Fer. Maar Ferry, hoe zit jij erbij? Daar wil ik het even over hebben. Ja, als de vrolijkste mens van Nederland, denk ik. Ja, maar weet je, hoe ben jij wakker geworden? Ja, eerst denk je van, klopt dit wel? Was het allemaal wel echt? Maar dan heb je snel het besef van, ja, dat was inderdaad allemaal echt. Ja, dit is, kijk, ik denk dat iedere club dat van zichzelf zegt. Maar dit is voor iedere club al bizar. Hmm. Maar wij hebben het met NAC en Maan nog nooit meegemaakt. Want altijd alles gaat moeizaam en verkeerd. en in die playoffs gaat opeens alles zoals het hoort. Alles zit mee. Wij weten niet waar we meemaken. Niet normaal. Ik had ook getweet, weet je, die Jan van den Berg. Die was gisteren gewoon Maradona. Ja. Maar dan nog beter. Ja. Die was slaloms aan het maken. Bizar. En die liep overal op zijn gemakkie langs. Die gekke Ben. Mario Tomba, of hoe heet hij? Alberto Tomba. Ongelooflijk, man. Ja, alles bizar. Lukt. Alles lukt gewoon. Ja. Want het is ook met die opstelling nu. Daar staan eigenlijk nog vier in die er niet eens in horen. Maar het gaat zo goed dat ze zeggen, laat maar staan, joh. Want we hebben op de band, dat zag ik ook met die wissels op een gegeven moment. Ja. Daar werden we echt niet slechter van. Daar werden we misschien zelfs beter van. Ja, en de derde keeper staat gewoon te keepen. Nou, die maait er af en toe een omver. Ja. Maakt ook niet uit. Die derde keeper, jongen, die weet ook niet wat hij meemaakt. Dat dacht ik ook nog even aan. Want die gaat ook naar Den Bosch toe. Ja. Ja. Maar die komt erin gewoon omdat de rest van die keepers allemaal geblesseerd. En die gaat dadelijk gewoon de promotie meemaken. Maar Kortsmidt is al fit, hè? Ja, maar die zit gewoon al 4 wedstrijden op de bank. Ja, en terecht. Maar die derde keeper doet van Merbel heet hij. Van de Merbel, ja. Van de Merbel. Die derde keeper noemen we. Nou, hij doet het onwijs goed, man. Jawel. Rustig, nou, gewoon relaxed. Ja, nou, hij heeft tot nu toe, dit gisteren, daar kun je over discussiëren. Ja, die penalty misschien, maar oké, dat gebeurt iedere keeper. Maar hij doet geen gekke dingen, maakt geen gekke fouten. Maar het komt, alle ballen komen ook goed op hem af. Ja. Alles zit gewoon mee, dat is niet normaal. Maar gewoon die hele play-offs tot nu toe van NAC, is gewoon alles wat mee kon zitten. Ja, heeft zit mee. Zit ja. mee. Alles. Ja, opeens zie ik het nut van de VAR, zie ik opeens in. Ja. Dus dit is onvoorstelbaar voor ons. Ja, echt. Hey, maar wat zei iedereen tegen elkaar daar zo op die tribunes? Nou, wat ik mooi vind, kijk, de sfeer was al geweldig. Hè, dat heb je natuurlijk met zo'n wedstrijd. Iedereen juicht voor iedereen ingooien en vrije trap mee en zo. Maar wat die goals betreft, kijk, als jij normaal een wedstrijd met 6-2 wint, ja, dan ga je bij die 5-2 en die 6-2 eigenlijk niet eens meer echt juichen, want die wedstrijd is binnen. Ja. Maar nu besefte iedereen van, iedere goal is weer meegenomen voor die return, zeg maar. Dus zelfs bij die 6-2 dook iedereen nog over elkaar. En ja, ik heb serieus gewoon mijn knie geblesseerd. Ja? Ja, ik loop gewoon te strompelen, echt. En je zei dat er een tandje los zat, las ik. Ja, achterin een tandje los. Maar nee, die knie vind ik erger. Ik had zaterdag voetbaltoernooi, maar dat gaat niet door. Die staat nou in het geding. Maar katertje ook vanmorgen toen je die klas binnenkwam? Of lichtelijk? Maar je gaat wel meer drinken dan jij eigenlijk van tevoren had bedacht. Ja, begrijp maar ze vallen wel minder zwaar. Als ze vallen minder zwaar. Ja, maar dat was best afgelopen normaal. Dan ga je dan op dinsdag gaan en zeggen, ja, kom jongens, we nemen er nog eentje. Ja. En toen kwam zeg maar iedereen van die tribunes af. En in die grachtje was één groot feest. Iedereen bleef gewoon in die gracht hangen en springen. En één groot gekhuis. Hey, maar dan zondag natuurlijk. Bij Excelsior, op dat kunstgras, goed voetbalend Excelsior. Want ze kunnen het wel. Heb jij nog iets van, het kan nog misgaan? Weet je, ze hebben 4 doelpunten nodig, 4-0. Ja. Ze moeten het 4 doelpunten. Nou ja, dan is het nog verlenging, hè? Maar heb je nog wel iets van, het kan misschien toch nog ergens misgaan? Ja, maar het kan natuurlijk niet zo zijn dat dit is misschien wel een van de... Nou, trouwens, elke keer zijn de play-offs bizar in de KKD natuurlijk, maar... Dit is allemaal zo bizar geweest dat als Excelsior gewoon met 6-0 gaat winnen, dat is ook niet raar. Ik reken me nog niet rijker, joh. Dat is ik ook een beetje na te denken. Ze kunnen gewoon met 4-0 winnen weer vandaag. Dat zou gewoon zomaar eens kunnen. Dat heb je gewoon verlengen. Ja, nou, het enige ding is wel, dat is ook wat ik net zei over dat juichen. Kijk, stel dat Excelsior nu de 3-0 maakt.
Ja, dan gaat NAC ook niet instorten, zeg maar. Snap je? Die blijven bij elkaar. Van jongens, we zijn er nog steeds. Dus. En normaal, kijk, met ADO, die verliezen daar met 7-1. Maar dat komt ook omdat het klaar was. En dat is nu met NAC natuurlijk niet. Dus, maar nee, ik heb me nog niet rijk gerekend, jongens. Echt niet. Ongelooflijk. En we gaan dadelijk even natuurlijk over die wedstrijd hebben. Maar ik moest zo die Jan van den Berg af. Ja. Ik snap wel waarom het een cultheld is. Zo. Die gekke ingooien. Ja. Maar ook die slaloms van achter, jongen. Hij is overal. Hij is overal. Heel de wedstrijd zie je hem inderdaad met ingooien. Maar bij corners staat hij ook voor. Staat hij dan ook, dan gaat hij op een gegeven moment gewoon van achteruit indribbelen. Nou, en iedere diepe bal, die kopt hij weg. Ja. Dus ik weet ook niet waar hij die longen vandaan had, maar hij is overal. Ja. Air Force Jan. Air Force Jan. Tuurlijk wel. Wat een mooi jongen. Ja, tuurlijk wel. Ja, nee. Ja. Ik lag op dat bankje en ik kon het op een gegeven moment ook gewoon niet geloven. Nee. Weet je. Ik dacht, what the fuck, hé. Dat nacht, dat dendart maar door, joh. Ik moest gisteren, ik was dus even bij mijn vader was ik even thuis. En ik ging het dus even kijken met mijn ouders. Maar die zijn geen voetbalfans. Nee. Dus ik zat daar helemaal hyped op die bank. Ja. En zij zeiden van... Gewoon altijd van, het is maar een spelletje. Het is maar een spelletje. Van, wie is dit? Wie is zus? Weer uitgelegd. Weer Van Gastel in beeld. Ja. Nou, wie is dit nou eigenlijk? Moet ik het weer uitleggen? Je werd een scheidsziek van eigenlijk. Nee, dat is ook goed. Van Gastel, hè? Het hele jaar. Ja, bizar. Timide op het bankie. Ja. Nou, scheven en boos doen langs die sideline. Wat is dat, joh? Ja, nou was niet tevreden. Hij zei na de wedstrijd van, we kwamen slecht uit de kleedkamer. En, dat is ook act, hè? Ja. Dat is wel act. Ja, dat is trainers... Dat is een beetje aanstellend. Ja, ja. Maar in ieder geval, Van Gastel heeft zich misschien dan toch wel een beetje bewezen als goede trainer. Iemand... Ik zie Ferry toch twijfelen. Ja, maar iemand anders, een trainer die keuzes heeft moeten maken. Ronald Koeman. Koeman op Chipper, ja? WK-selectie. Ja, dat is ook... Dan gaan we zo bellen, toch? Of niet? Nou ja, we kunnen het eigenlijk wel nu doen. Ja, maar... Gaan we bellen? Hey, mag ik nog één dingetje even zeggen? Ja, dat mag. We komen zo nog terug, hè, bij de wedstrijd. Ja, maar het is niet over de wedstrijd. Wijnandje 3FM, die had het vandaag weer op de mooi, hè? 3FM lekker weer over de keukenkampioenvisie. Ja, hij kreeg op z'n donder. En zijn sidekick, die vindt voetbal een leuke sport, maar die heeft er niks mee. Die wordt helemaal lijp van hem, want die Wijnand die praat gewoon iedere dag over de keukenkampioenvisie. Oh, heb je het toch gezien gisteren? Ja, over NAC, ja. Maar dan wil ik hem één tip geven. Als je daarover praat op de radio, noem de eerste de beste. Ja, ja, of bel ons. Ja, gewoon doen. Ja. Gewoon ons noemen wij dan. Zeker. Ja. Maar ik vind het wel mooi. Die gozer die houdt echt van die keuken. Ja, echt een liefhebber. Ja, dat is heerlijk, man. Ja, dat is top. Die hebben we helemaal mee. Zeker. Maar zullen we alvast eventjes bellen? Want we zitten een beetje in een time crunch, geloof ik. Ja, ik heb gekeken. We zijn ruim op tijd. Ja, nee, dat zeker. Maar dan loopt de rest ook. Hebben we goed. Want we waren aan het haast, hoor, van tevoren allemaal. Want we hebben vandaag eigenlijk... Of kunnen we dat als een dubbele telly? Een dubbele telly hebben we vandaag. We gaan twee mooie mensen bellen. Zeker. Ja, maar eerst, want we willen natuurlijk het Nederlands elftal een beetje duiden. Ja, wij hebben zelf alleen maar verstand van de keukenkampioenvisie natuurlijk. Dus wie gaan we daarvoor bellen? Pascal Kamperman, Kamperman, Pascal Kamperman. Ja, la, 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 la. Mannen, goedenavond. Pascal Kamperman, Kamperman, Pascal Kamperman. Ja, la, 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 la. Pascal. Het is een enorme hit geworden. Ja. Hij doet het bij ESPN ook goed op de burelen, heb ik gehoord. Ja, zeker. Hij staat de hele dag aan. Heel goed. Ja, wij zeiden net, want de selectie is bekend. En daar kunnen wij als keukenkampioen divisie specialisten wel over gaan praten. Ja, maar wij dachten, we bellen liever iemand die dicht op het vuur zit. Ja, nou ja, hartstikke goed. Hartstikke goed. Wat is je mening? Kijk, als je de voorselectie al zag en daar... naar kijkt, dan zijn de keuzes die dan nu nog gemaakt zijn voor de definitieve selectie niet zo heel vreemd, vind ik. Mm-hmm. Ook omdat het natuurlijk voor een deel ingegeven is door niet fit zijn, bijvoorbeeld bij Quinten Timber. En die trainer de afgelopen dagen apart, die is gewoon niet fit. Dus ja, dan kiest hij in dit geval dan voor Gravenberg om die erbij te houden. Nou ja, één doelman, Nicolai, die begreep ik ook. Discussiëren, maar dat vind ik op zich niet heel vreemd. Nee. Maatsen, dat verraste mij eerlijk gezegd wel. Ja. Want daarvan dacht ik wel dat hij mee zou gaan.
Ja, Koeman heeft daar zo zijn redenen voor. Die leunt en steunt heel erg op spelers die voor hem belangrijk zijn geweest in de kwalificatie. Waarvan die weten wat ze doen buiten en binnen het veld. Maatsen heeft 2 keer eerder bij Oranje gezeten, maar nog geen speelminuten gemaakt. Ja, en dan zegt hij, ja, dan vertrouw ik liever op Ake, op Blind, op Mickey van der Ven zelfs nog. Die ook op die plek kunnen spelen. En dan laat ik liever een verdediger thuis en dan neem ik een extra aanvaller mee. Ja, weet je, natuurlijk, je kunt er altijd over discussiëren, maar op zich vind ik de uitleg een... Plausibel. Plausibel, dat vind ik een mooi woord. Ja. Plausibel, inderdaad. Ja. Ja. Twitter is boos, hè? Twitter is boos dat Maasen niet meegaat. Nou ja, ik vind het... Ja, maar weet je, kijk, ik kan ook nog 30 andere namen noemen waarvan ik zou kunnen zeggen, ja, waarom neem je die niet mee en neem je die niet mee? En dat is natuurlijk altijd lastig. Nou ja, je kunt zeggen, deze bondscoach houdt heel erg vast aan spelers die hij goed kent, waar hij een band mee heeft, die in het verleden veel mee gewerkt heeft. Ja, goed, dat is voor hem belangrijk. En dan kun je zeggen, ja, waarom neem je niet allerlei jonge, nieuwe spelers mee? Ja, daar kiest deze bondscoach niet voor en daar kun je boos over worden. Ik moet zeggen dat ik ook wel vaak denk van, nou, als er dan een speler toevallig 2 wedstrijden goed achter elkaar gespeeld heeft, dan roept iedereen gelijk weer, die moet in Oranje. Ja. Nou, ik heb in het verleden al heel veel jonge spelers hier in Zeist zien sneuvelen, die ook bij Oranje kwamen en die echt gewoon het niveau niet aankunnen. Dus daar zit echt wel een verschil in een goede wedstrijd in welke Europese competitie dan ook spelen of mee trainen bij Oranje. Maar goed, je kunt het een behoudende selectie noemen. Conservatief lees ik vaak. Wat zeg je? Ik lees vaak conservatief. Conservatief, ja. Nou ja, precies. Ja, nou ja, wat ik zeg, kijk, hij kiest voor spelers waarvan hij weet wat hij aan ze heeft. Die in het verleden voor hem de kastanjes uit het vuur gehaald hebben. Het is niet een heel sprankelend, avontuurlijke selectie. Nee, dat is het zeker niet. Maar goed, het is aan de bondscoach om te bepalen of hij denkt dat hij met deze selectie het beste resultaat gaat boeken op het EK. Ja, dan kunnen we hem daarna daarop afrekenen. Ja, en dat gaan we doen. Dat gaan we rekenen. Maar nou gaat Wijnaldum ook mee. Denk jij dat hij gaat spelen? Want ik heb namelijk het gevoel, omdat hij meegaat, dat hij hem gaat opstellen ook. En dat hij niet meegaat alleen voor de kleedkamer. Ja, nou, zo kun je het uitleggen. Aan de andere kant heb ik wel het gevoel dat hij dat hij niet in de basis gaat starten. En dat hij juist met Wijnaldum dus een speler heeft waarvan hij weet dat hij ook niet heel moeilijk gaat doen. Dat heeft hij hem volgens mij wel heel duidelijk gemaakt de afgelopen tijden. Hij heeft er vaak met hem over gesproken. En juist omdat hij... denk ik ervan uitgaat dat Wijnaldum dan, ondanks dat hij op de bank zit, toch een positieve, belangrijke bijdrage levert aan de hele ploeg. Ja. En ook op de trainingen en noem maar op. Ik denk juist dus dat Koeman hem meeneemt, omdat hij ervan uitgaat dat hij niet gaat lopen mokken en bokken en dwars gaat liggen en als een eenling in Duitsland door Wolfsburg, nou dat wil je sowieso niet dan, door Wolfsburg gaat lopen, zeg maar. Dus... Ik snap wat je zegt, maar ik denk juist dat de argumenten van Koeman precies 180 graden de andere kant op zijn, zeg maar. Okay. Weet je waar ik me wel op verheug, Pascal, en ik hoop ook dat Ronald Koeman dat gaat doen, een rechterkant met Dumfries en met Frimpong. Ja. Dan dat was wel grappig, want daar vroeg ik hem vandaag nog naar. Juist ook omdat Frimpong in de laatste tijd bij Leverkusen natuurlijk toch meer aanvallend gespeeld heeft. Niet echt als een wingback, maar zelfs nog wat verder naar voren. Koeman heeft in het verleden sowieso Frimpong niet echt zien zitten. Althans niet gelijk, uiteindelijk wel. Maar hij zei vandaag zelfs, nou, hij heeft bij mij zie ik 2 functies voor hem. Dat is als wingback inderdaad, in een vijfmans verdediging. Of als rechtsbuiten. Ja, het kan hoor. Ja. Want in het verleden zei hij bijvoorbeeld ook dat Dumfries en Frimpong niet samen zouden kunnen spelen. Nou ja, goed. Het is, kijk, het probleem is wel een beetje, denk ik. Maar goed, dan wordt het wellicht een beetje te tactisch. Dat moeten we ook niet hebben. als je Frimpong voor Dumfries gaat zetten. Kijk, Dumfries moet er natuurlijk wel overheen komen aan de buitenkant. Dan heb je met Frimpong daar natuurlijk al iemand staan die eigenlijk datzelfde een beetje doet. Die gaat niet naar het midden. Nee, dat is waar. We hebben een rechtsbinnen nodig, hoor ik. Ja, precies, een ouderwetse rechtsbinnen inderdaad. Ja. Type Dirk Kuyt. Ja. Die valt toch wel ergens op te halen, toch? Of niet? Ja, vast wel. Ja. Misschien moeten ze bij NAC kijken, hè, want daar loopt op het moment genoeg talent rond. Hey. Ja. Perry, weet je nog wat
ik tegen jou zei op het kampioensdiner, of niet? Ja, dat weet ik nog, ja. Ja. Nou, wat zei je dan? Ja, nou ja, dat het ineens kan gaan lopen, dat het alle kanten op kan. Ja. Dat het gewoon, ja, het is gewoon een competitie op zich, hè? Ja. Maar ben je ervan geschrokken? Nee, niet geschrokken. Het is alleen maar prachtig. Ja? Ja, het is toch geweldig. Ja, ik vind het leuk. Hey, maar... Nou ja, geschrokken niet. Het verbaast me wel dat het zo alle kanten opvliegt inderdaad. En het verbaast me sowieso natuurlijk wat NAC deze play-offs laat zien. Ja. Gezien de hele competitie. Maar ja, dat gebeurt nu. En inderdaad, ja, ik zei het toen op die avond tegen je. En dat in het verleden natuurlijk al vaker. We hebben het bij de Graafschap ook een keer meegemaakt. Op de laatste speeldag geplaatst voor de play-offs. En huppakee in één ruk door naar de Eredivisie. Ja. Dus ja, dat kan gebeuren. En dat heeft NAC nu ook voor elkaar gekregen. Nou, ik zou eerlijk zeggen. Ik heb na die wedstrijd uit tegen Top Os, die laatste competitiewedstrijd. Toen heb ik nog naar de KNVB gebeld. Of dat ze toch MVV kunnen laten spelen in plaats van NAC. Omdat je het gewoon niet zag zitten. Nee, ik denk dat kunnen we alvast vakantie houden. Maar ja. Maar zo zie je maar. Goed dat je dat telefoontje niet gedaan hebt. Het kan snel gaan. Vanzelf waren ze bij akkoord gegaan. Maar Pascal, we hebben het hier net ook een beetje erover gehad. Wij zijn ook weer niet. Hè, de play-offs zijn al zo krankzinnig. Dat als Excelsior in de return straks 4-0 wint, zijn we ook weer niet verbaasd. Nee, dat is waar. Toch? Nee, dat klopt. Dat is ook zo. En ik hoor nu ook nog steeds om mij heen mensen die zeggen... Nee, maar dan gaat Excelsior nog wel recht breien. Ja, ik kan me dit toch echt... Als dat zo is, nou, dan weet ik niet wat ik ga doen. Maar dat kan me toch bijna niet voorstellen. Ik weet ook niet wat ik ga doen. Maar, het zijn de play-offs. Ik weet wel wat jij gaat doen. Dan ga je ergens een brug opzoeken. En dan springen we waarschijnlijk. De Brienenoordbrug op de terugweg. Ja. Nee, maar dat kan toch niet waar zijn. Dat, ja, nou ja, goed. Natuurlijk, ik snap ook wel, Excelsior was ver beneden het eigen kunnen wat ze nu in deze eerste wedstrijd hebben laten zien. Maar dit ga je niet... Kijk, daarvoor is NAC dan toch ook wel weer te goed, vind ik. De laatste weken. De laatste weken. Ja. Ja, precies. Ja, ze zijn wel stabiel. Alleen, ja, alleen de laatste weken, daarvoor absoluut niet. Nee, daarom de laatste weken zijn ze redelijk stabiel. En dat niveau... Zij gaan nooit zo ver in elkaar klappen. Dat geloof ik niet. Ik loop nu toch wel een redelijke tijdje mee. Maar dat kan ik me bijna niet voorstellen dat gebeurt. Juist ook omdat de sfeer en de flow zo goed is. Zeg maar. Kijk, als je al... In de hele play-offs een beetje aan het kwakkelen bent, dan zou het nog kunnen gebeuren. Maar dat is bij NAC absoluut niet in ieder geval. Nee. Maar goed, als het na 25 minuten 3-0 Excelsior staat... Ja. Ja, dan heb je een heel andere wedstrijd. Ja, dat is waar. Dat is waar. Maar als Nee, gaat niet gebeuren, jongens. Okay. Als het na een uurtje 0-2 van NAC is, dan begin ik er in te geloven. Ga je mij dan appen? Jazeker, 100%. 100%. Ja. Goed, man. Nee, ik denk het niet. Nee. Nee. En misschien wel de hamvraag, daar weet je, voor dit gesprek. De vraag. Worden we Europees kampioen? Juist! Ja! Nee, maar natuurlijk worden wij Europees kampioen. Hey! Holland! Ja, de Holland goal! Nee, de hamvraag. Holland! Yeah. Heb je Joop's nummer al gehoord, Pascal? Ja, zeker. Na dat nummer wat jullie net zongen, is dat weer een knijter van een hit ook. Niet normaal. Nou ja, ik sta nu nog op de KNVB campus in Zeist, dus ik kan ook moeilijk zeggen dat ze geen Europese kampioen worden. Nee, dan doen ze de poort. Gewoon het terrein afgeflikkerd. Ja. En hoe zag Ronald Koeman eruit vandaag tijdens de persco? Zoals altijd. Stoïcijns. Hij is altijd wel relaxed en stoïcijns. En die is niet heel makkelijk uit zijn... hoe zeg je dat? Uit zijn humeur te krijgen. Maar Pascal, het is wel een andere Koeman dan voordat hij naar Barcelona ging, hè? Of niet? Een paar jaar ouder. Ja, dat sowieso. En toen vond ik hem best wel frivol. En nu vind ik hem een beetje saai. Ja, ik wou zeggen, vind je hem rustiger? Ja, dat denk ik wel, inderdaad. Ja, dat ben ik wel met je eens. Kijk, het is natuurlijk nooit een Louis van Gaal geweest. En dat hoeft ook helemaal niet. Maar op persconferenties hoop je dat altijd wel een beetje. Dat er iets gebeurt. En dat hij ook eens een keer uit de bocht vliegt of zo. Of in ieder geval met enige stemverheffing. Ja, dat is inderdaad. En dat was in zijn vorige periode, denk ik, inderdaad wel iets meer. In ieder geval meer grapjes of zo soms wel. En een beetje ad rem reageren. Dat is nu misschien iets minder. Ja. Ik denk dat het toch ook wel komt. Omdat het ook niet helemaal loopt natuurlijk. Zoals hij
Kijk, hij moet natuurlijk best wel wat spelers missen en thuis laten die natuurlijk gewoon in zijn hoofd al in de selectie had opgenomen. En misschien zelfs al gewoon in de basis had staan. Ja. Dus het zit hem ook niet in die zin. Het is nog niet het gelukkigste gesternte waar hij nu onder werkt. En daar wordt hij denk ik ook wel een beetje chagrijnig van. En misschien ook wel iets terughoudend en timide. Ja. Maar desondanks gaan wij natuurlijk wel gewoon Europees kampioen. Ja, tuurlijk wel. Zo is het. Oké, Pascal, wij gaan weer even door. Wij gaan het laatste toetje van de Keukenkampioen Divisie verder even analyseren, diepgaand. Ja. Ga lekker achterover zitten, genieten en daarna feest vieren. Gaan we doen, dat kan ook meteen komen. Hey Pascal, hartstikke bedankt. Graag gedaan. Ja, super. Okay, fijne dag. Hoi. Ja, we worden Pascal. Europees kampioen. Kampenmannetje. Heerlijk. Weet je wat ik altijd wel mooi vind van die persco's van het Nederlands elftal? Hè? Ja. Want die worden ook altijd uitgezonden. Ik zat in de chat, op ESPN. In de chat? Oh, de jij chat. Hebt het gezien? Ik zat in de chat op YouTube te zeggen, we worden Europees kampioen. Ja, tuurlijk, uit mijn brullen. Het is altijd net alsof er echt iets heel belangrijks gebeurt. Weet je? Nou, uiteindelijk is het gewoon de persconferentie gaat over voetbal in die end. Ja. Maar het is net alsof er echt een wereldleider... Ja, ze zitten, zitten erbij, alsof ze in één keer gaan zeggen... Ladies and gentlemen, we got it. Zo zitten ze erbij. En je moet ook geen gek vragen stellen, want dan heb je die tichelaar. Ja, maar wat ik dan ook had met die bekendmaking van die selectie... Want het gaat... om die laatste drie, die waarschijnlijk toch niet spelen. Nee. Zeg maar. De kern, de eerste 16 of zo, dat staat al. Dat heeft je lang in zijn hoofd hoe dat zit. Dus dit is eigenlijk gewoon kruimelwerk, toch? Ja. Ja, dat wel. Maar ik vind het... Maar het is wel rot voor die gasten, hè? Ja, maar of dat nou Olij de derde keeper wordt of Bijlo. Nee, ja, is waar. Maar in geval van Maats is het natuurlijk wel gek dat je iemand van 36 nog Al-Tawan speelt meeneemt. En niet iemand die in de Champions League finale dat is bijzonder. Staat. Dat is apart. Dat is bijzonder. Zeker. Ja. Want Wijnaldum gaat wel mee, Maatsen niet. Dat is, Ja, Bergwijn gaat mee. Terwijl die was de laatste wedstrijd wel aardig tegen Almere. Maar voor de rest hebben we natuurlijk ook vanaf oktober niks van gezien. Dat is geen Frankrijk, nee. Almere. Nee, dus dat... we gaan het allemaal meemaken. Ja. Maar we worden in ieder geval Europees kampioen. Nou, dat is in ieder geval geruststellend. Ik wil zeggen, Pascal was het wel dusdanig zeker van zijn zaak dat het... Het begon Ademors-achtige proporties aan te nemen als het fout gaat. Hè? Als Excelsior met 5-0 wint van het weekend. Ja, dan gaan we bellen. Ja, dan gaan we weer bellen. Dan gaan we echt bellen. Dan gaan we okay. Hey, ik ben nog iets helemaal vergeten te zeggen. Deze show wordt natuurlijk weer mede mogelijk gemaakt door onze vrienden van Here We Go. Proforto! Jawel. De Proforto Boys. Making all the noise. De Proforto Boys. Wat een heerlijke werkkleding, hè Lars? Het is niet normaal. Het is niet normaal. Snelle levering. Klopt. Daar ben jij het meeste van. Ja, het is zo snel. Ja. Ik heb het al een paar keer benoemd volgens mij in deze show. Mm-hmm. Maar als je dus nu bestelt, morgen in huis. Juist. Ja. Maar ook als mensen nu om 11 uur 's avonds luisteren. Ja, morgen in huis. Okay. Nu bestellen, morgen in huis. Maar moeten ze dan de volle map betalen? Nee. Dat ligt er natuurlijk aan. Tuurlijk niet. We hebben toch een kortingscode? Zeker weten. Want ga jij wat bestellen bij Proforto boven de €100? Vergeet dan niet de code BOYS15 te gebruiken voor 15% korting op jouw bestelling. Hoppa. Ja. Zeker. Hey. En we moeten er nog even bij vermelden. Hè. Grootste assortiment van Europa. Ja. Bedrukken. Klopt. Borduren. Het is allemaal geen enkel probleem. Grote merken. Hè. Carhartje. Maakt niet uit. Dokkers, Snickers, workwear. Snickers, workwear, alles. Het maakt die gasten niet uit. Ze hebben het. Juist. Zo. Dus ga allemaal naar Proforto en gebruik die code BOYS15. Ja, en het is wel echt werkkleding. Mm-hmm. Maar volgens mij heb jij het nog niet benoemd. Het is werkkleding voor helden. Juist. Ja, dat even... Dat duidelijk is. Nou moeten we eraf, denk ik. dat even duidelijk is. Hey, maar we komen nog wel eventjes terug natuurlijk. Kijk, dat is natuurlijk het ding van als het zover in het seizoen is. We hebben niet heel veel wedstrijden om over te praten. Nee, dus we komen weer even terug natuurlijk bij de wedstrijd. Nee, hè. Maar nu gaan we het echt over die wedstrijd hebben. Over de inhoud, hè. Ja, over de inhoud. Maar dit is ook een wedstrijd, daar kan je ook iets over zeggen. Want het was echt krankzinnig. Ja. Het was echt krankzinnig. Er is echt van alles gebeurd. Het begon al met die Zagre, met die terugspeelbal. Ja. Weet je, waar uiteindelijk de 1-0 door die corner kwam. Maar wat een terugspeelbal was dat. Ik was in vorm op Twitter. Ja. Ik zeg dat was niveautje Joop Buit op Vriendendag Haagse Hout. Ja? Hoe geef jij zulke ballen? Ja, zulke ballen geef ik. Gewoon 3 meter naast de speler, veel te hard, over de achterlijn. Ja. Hoe kan dat? En daar kwam een cornertje uit en...
Ik bedoel, ik wil niet lullig zijn tegen Excelsior, maar dode spelsituaties tegen was niet echt mijn ding. Nee. En dat hadden ze bij NAC wel door, hè? Ja, behoorlijk. Ja, dat is wel NAC's ding. Maar ik moet wel, hè, want wij zijn natuurlijk van dezelfde pijperij, hè? Ja, dat weten we. Ik denk wij zijn wel mooier dan Liverpool. En Everton. Ja. Ja, heb je trouwens Hans Kraaij gehoord? Die zat in de Gegenpressing podcast vandaag. Ja. Weet je wat Hans Kraaij zei? Nee. Ja, ja dit is massaler dan Old Trafford met 73.000. Oh. Was hij aan het likken dan? Ja? Nou, niet helemaal, want hij heeft de mannen wel aangepakt. Ja? Ja, hij zei van, omdat wij altijd zijn blijven kijken, hij zei, koningin Maxima, die moet naar Breda aanstaande zondag. En die moet daar alle 18.723 seizoenkaarthouders een lintje geven, maar jullie drie niet. Ja. Stel je bloedzuiger. Ah, ja. Maar het was best wel een gek huis en zo. En, want dat zei Koeko Martina ook. Die had geen stemmer over. Die kon Jan van den Berg en Lucassen, die konden niet eens coachen. Omdat het overal rumoer was. Dus zo'n zaak, die weet misschien ook niet van. Die hoort niks van coaching. Spreekt van wat Frans. Moet doen. Spreekt Frans. Ja. Dat is ook al lastig. Ja. Maar dat was echt gewoon even een totale. Ja. Maar even, want jij had volgens mij voor de wedstrijd nog een klein oproepje ook gedaan, toch? Iets met zingen naar elkaar toe. En dat doen ze altijd. Nee, dat is niet uitgekomen. Oh. Nee, er zijn toch te weinig mensen die mijn Twitter lezen. Okay. Maar wij nemen je niet meer serieus. Wij zingen altijd van tribune naar tribune. Maar op de eretribune, zeg maar de lange zijde, daar is één vak, F7. Die zijn zo fanatiek. Ja. En nu wordt eigenlijk alleen F7 toegezongen en die doen wel mee. Maar de rest van de eertribune die wil ook meedoen. Maar dat kwam er nog niet doorheen. Okay. Nee. Maar het is wel fanatiek nou allemaal daar zo. Hey. Ja, dat ik spring van NAC was het mooiste. Ja. Dat echt heel het stadion meedeed. Hey, maar dan wil ik even. Ik wil het even over Duivenstein hebben. Mm. Die had al eerder ook al rood kunnen krijgen. Ja. Want die had al hands gemaakt. Nee, met zijn hand, corner. Ja. Hetzelfde. Daar kwam die mee weg. Maar dan was die 1-1, hè. Koeko Martina. Ja. Hey, lekker inspelballetje. Precies op maat. Ja, die was lekker. Precies was lekker in de loop. Van de tegenstander. Maar ik moet wel zeggen, Excelsior, volgens mij hebben die vier wippertjes gemaakt dan tegen NAC, toch? Want deze ging ook weer over de keeper heen, toch? Vier stiffies. Ja, tegen Den Haag bedoel je. Ja, tegen Den Haag waren ook stiffies. Oh, sorry, tegen Den Haag. Ja, waren ook stiffies. Maar die Duivenstein was een mooi doelpunt. Lekker rustig, ja. Het was echt een mooi doelpunt. Heel goed afgemaakt. Maar daarna ging hij dus al best wel snel eraf. Weer Hens. Ja. Weer met een corner was het. Was een beetje Suarez tegen Ghana, toch? Zeg maar op het WK. Ja, ja, ja. Want die kreeg ook rood. Toen misten ze die penalty. Zeg maar. Dus dat had nut. Maar ze deden best wel wat rare dingen. Want hij deed wel een beetje ook zo met zijn hand op zo'n moment. Denk je dat dat beetje toch wel door die sfeer kwam? Dat mensen dat het zoveel herrie was, dat ze een beetje raar gingen doen of zo. Ja, het zou kunnen, ja. Het kan toch ook zijn, je bent de eredivisieploeg, je staat mega onder druk bij NAC. Ja, dat is een beetje zenuwachtig. Dat je dan denkt van kut, als die bal er nou ook, weet je, dat je gewoon denkt van dat ik moet wat doen, want anders, kijk, je had een keeper die dacht dat hij zijn handen niet altijd mocht gebruiken. Dat ook. Mindere periode. Maar dat ook, ook weer met de corner. Ik weet niet wat van Gassel aan het doen was. Was bij die derde, toch? Die inschoot, ja. Ongelooflijk. Ja, hij had hem gewoon moeten kunnen pakken. Hij pakt hem niet en die bal gaat erin. Terwijl hij toch vrij stabiel is, toch, dit jaar, vergast. Ja. Hij heeft geen mindere periode gehad. Deze wedstrijd wel, ja. Deze wedstrijd wel, ja. Ja, en dan... Maar dat zei ik toen in de rust ook, van dit is zo NAC. Want dan heb je die 3-1 en je voelt echt het stadion van jongens, we moeten voor rust die 4-1 gaan maken. Want dat zit erin. En dan komt er één zo'n diepe bal. En Kemper laat zich verrassen. Ja, en die keeper denkt van ik moet hem hebben. Ja, die is veel te laat. Ja. En dan ga je met 3-2 rusten. Maar waarom was dit dan... waarom was dit dan geen rood? Hij heeft... want dat hebben we natuurlijk uitgebreid geanalyseerd. Mm-hmm. Café Beatrix tijdens de rust. Mm-hmm. Maar hij gaat voor de bal. En kijk, als Kemper hem had... Duivenstein ook. Ja, voor de bal. Maar als Kemper hem zeg maar had vastgehouden, dan was het rood geweest. Okay. Omdat hij dan geen intentie heeft om de bal te spelen, maar gewoon om hem te pakken. En omdat hij eigenlijk voor de bal gaat, want dat is dat, hoe noemen ze dat, triple punishment, Dus... dan is het geen rood. Ja, okay. Ja, ik snap hem helemaal. Maar in feite ontneemt hij hem wel een vrije scoringskans. Want Maar omdat het een penalty is als het er buiten was geweest... Buiten de 16 was wel rood. Ja. Maar, omdat maar dat is ook wel apart natuurlijk. Ja, ze doen dan geen dubbele straf of zo. Nee. Ja, ik snap het helemaal. Wie had het dan in godsnaam moeten keeper dan? Dan had Kortsmit gaan. Ja, die is gewoon fit. Maar daarna, in die tweede helft, de eerste 10 minuten kwartiertje, toen dacht ik wel eventjes van, NAC moet gaan uitkijken. Want toen kwam Excelsior ook echt in één keer op met een geweldig schot, weer van die Sagré. Ja. Die schoot hem even op de lat. Die schoot hem even op de lat, inderdaad. En dat was maar inderdaad... toen dacht ik wel even, NAC moet nu gaan uitkijken zelfs. Maar dat was gewoon, dat was voor mij wel het NAC wat ik ken. Van dat je met 3 voor of 4 moet maken, dat je het allemaal nog weggeeft en zo. Dat was voor mij nog wel wat bij NAC hoort, zeg maar. Ja. Maar toen, met die tweede rode kaart.
Ja, met toen kwam Zagre. Ja, die Zagre die te laat komt. Wel een leuke speler trouwens, vind ik, die Zagre. Ja, wel leuk om naar te kijken. Maar omdat er steeds van alles gebeurt, ja. Mooie acties, grote fouten. Ja, wat dat betreft past hij wel echt in de KKD. Maar dat was wel mooi, want heel Twitter die zei ook, dit is Marinus Dijkhuizen, had hem al lang moeten wisselen. Ja. Mm-hmm. Dat deed dus, want Van Gastel, die wisselde wel een speler met geel. Ja. Ja. Dat deed hij niet, maar je zag aan alles, zag je gewoon die rode kaart aankomen. Mm-hmm. Want hij had al iemand even vastgehouden. Mm-hmm. Ja, en wij vonden op de tribune dat hij veel te weinig werd opgezocht. Wij zouden, zoek hem nou op, want dit was volgens mij met, wie deed, ik weet niet meer, Koscielnik. Het is ook niet dat hij hem opzocht, want hij liep er juist van weg. Ja. De zaak reging op zijn enkel. De actie was eigenlijk al voorbij, want de bal was al weg. Het was eigenlijk mega dom. Ja. Maar je zag aan alles dat hij rood ging krijgen. Ja. Echt aan alles. Dat was echt een fout van gewoon van Dijkhuizen. Ja, ja, ja. Sorry, Marinus. Ja, dan zal de reserve linksback misschien nog minder zijn. Ja. Een stuk minder zijn. Ja, toen hij rood kreeg, toen ging het helemaal los. Die Omersen, die had ook lekkere doelpunt hoor. Ja, van die hele snelle schoten, joh. Ja. Genieten. Ja, dit was de oude Omerson. Zoals we hem altijd vorig jaar hebben gekend. Maar die, nou, want wij zijn eigenlijk, dat vond ik persoonlijk het meest bizarre. Wij zitten naar die wedstrijd kijken. Het is inmiddels 5-2 voor NAC. Mm-hmm. En die van Martina, weet je wel, van heel dichtbij, die over schoot. Ja. En die keeper van Excelsior, die staat tijd te rekken. En wij gaan nog fluiten ook. Ja. Mm-hmm. Van huppen, terwijl het 5-2, moet je daar voor de wedstrijd zijn. Nee, maar 5-2 voorstel dat de keeper van Excelsior tijd gaat rekken. Ja. Wat logisch is, want het werd nooit meer 5-3. Wat gebeurde er toen eigenlijk met Martina? Want die lag ook nog een keer op de grond. En toen leek het bijna alsof ze knieschijf ergens in zijn bovenbeen. Nou, dat was toen hij overschoot. Die kwam heel hard in op hem. Ja. Dat had met een VAR had dat best misschien nog een penaltyje mogen zijn. Okay. Lekker, maar goed, ik zal niet klagen over de VAR en de scheidsrechter. Dat Jan van den Berg. Ja. We hebben die intro natuurlijk al over gehad. Wat een speler is dat, man. Ja. Dat is echt een cultspeler. Ja, maar ik moet dan ook lachen, want hij had natuurlijk die waanzinnige ingooi ook. Maar dan heeft er weer iemand op Twitter een screenshot gemaakt. Met zijn voetje. En dan ging het over de bolling van de hak. Ja, had afgekeurd. De bolling van de hak. Maar dat doelpunt had afgekeurd moeten zijn. Want hij stond in het veld en de voeten niet. Ja, schandalig, Jan. Ja. Ik weet dat je luistert. Ja. Ja. Ja, ja, ik ga er Ik vraag me wel heel eerlijk af. Stel nou dat Janosek rood had gekregen. Even nog heel even over deze. De ingooi van Jan. Dan had hij niet meegedaan. Nee, Maar dat met die ingooi van Jan, dat is ook weer zoiets van. Wij zitten heel het seizoen naar dat gepruts te kijken. Ja. En Jan van den Berg heeft gisteren nog zijn excuses aangeboden. Voor de eerste 38 wedstrijden. Ja, zo goed. En opeens bij die eerste speelwedstrijd tegen Roda. Wij krijgen daar een ingooi. En Jan van den Berg gaat naar voren denken, wat gaat hij doen? En hij gooit die bal de penaltystip. Mm-hmm. Dat heeft hij heel het seizoen niet gedaan. Ja. En opeens in de play-offs denk je, laten we nu iedere bal maar gewoon daar... Ja, dat kon niet eigenlijk al, maar... Ja. Ja. Okay, we hebben het goed laten geheim gehouden. Nee. Maar Janosek was weer belangrijk, hè? Zo. Ja, met zijn traptechniek. Kijk, in het veld wordt hij niet heel veel gezocht. Hij is recht voor de corners, de vrije trappen. Ja. Het is allemaal levensgevaarlijk wat hij erin gooit. Ja. Ja. Maar toch vraag ik me wel af. Stel dat hij tegen Emmen rood had gehad. Jij zegt dan dat hij niet meegedaan. Klopt. Maar of dat... Want hij valt niet mega op, maar hij is wel een factor in het hele elftal. Ja, dus zeker als hij weggevallen was. Ja, dan had waarschijnlijk de derde linksback 3 bal in de kruising geschoten. Ja. Alles lukt op dit moment. Dus. Ja, het is echt bizar. Want die goal van die Koscielnik ook. Ja, die raakte hij helemaal verkeerd. En dan valt toch gewoon weer binnen. Ja. Dus, ongelooflijk, man. Ja, het is echt bizar. Dat gekke NAC. Ja. Maar ik meen het echt. Ik dacht ook gelijk daarna. 4 doelpunten. Het kan. Voor het was eigenlijk een hele gekke gedachte. Want eigenlijk... Mm-hmm. Ja, het is krankzinnig. Ik zal niet mijn geld erop zetten. Maar je denkt wel gelijk. Ja, het kan wel gewoon. Ja. Zo gek is het. Maar daarom was in het stadion ook die 6-2. Die werd zo gevierd. Want... Ja. Iedereen voelt wel van 5-2 is natuurlijk perfect. Ja. Maar 5-2 is misschien net. Maar achteraf gezien had je er niet nog meer kunnen maken eigenlijk. Ja, ze hadden in principe nog meer kunnen maken. Dat gewoon 10-2 kunnen moeten zijn. Doen. Maar goed, je ziet heel vaak als een ploeg dan met 9 komt te staan, dat het dan opeens doodbloedt of zo. Ja, maar dat was en dat gebeurde niet. Ze bleven gewoon gas geven en waar we het heel seizoen op hebben gewacht. Ja. Hey, ik vond het echt een hele bijzondere wedstrijd om naar te kijken vanaf het bankie. Wanneer ben je trouwens naar de kapper gegaan? Vanmiddag. Ja, want je ziet er fris zeggen, uit. Je ziet er goed uit, hè? Maar wij hebben elkaar nog geen 48 uur geleden nog gezien. En toen was het nog niet zo. En ik werk ook gewoon dus moezigmiddag, hè? Oh, ik heb op werk gezegd, ik ben even anderhalf uurtje eerder naar huis, jongens. Hoppakee. Even alles netjes. Even kappertje. Tuurlijk wel. Even een showtje maken. Hey, maar verder, een prachtige analyse van hoe jij alles hebt beleefd. Maar volgens mij kunnen we ook iemand bellen
die er ook ja. is geweest. Ja. Oh, ja. Want dit is dus de tweede Telly van Ferry. We blijven gaan. Ja. We blijven geven. We blijven absoluut geven. En we gaan volgens mij iemand bellen die... Ja, ook wel een redelijk uitgesproken mening heeft en ook wel een nakhart heeft. Zeg ik dat goed? Dat zeg je goed. Ik moet wel even kijken, want ik heb dat nummer heb ik 2 keren. Maar we gaan even proberen. Deze heb ik 16 januari 8 minuten lang gebeld. Zou dat het goede nummer zijn? Ja, dat kan. Oké. Okay. Dan gaan we even bellen met Ralf Seuntje. Hey! De Seun. Als hij er is. Ja, dat zal toch wel. Dan moet je altijd afwachten. Die maakt voor ons wel tijd, hoor. Ah, daar zijn de mannen toch. Ja, Ralfie. Ben je bijgekomen van gisteren, Ralf? Maat, ik zeg eerlijk, jongen. Ik kon gewoon niet slapen, jongen. Wat een feest. Ja, gekhuizen. Normaal, jongen. Midden in de avond, vierdaagse momenteel. Maar kijk. Het was gekke werk, man. Ja. Is druk daar? Ja, het loopt aardig vol. Want er doen 6-7 scholen mee. Dus, gezellig. Ja, is wel gezellig. Nee, maar gisteren, jongen. Wat een voetbalfeest, jongen. En waar zat je? Ik zat hoofdtribune. Bij een maatje van mij. Ja, zoals, was prima. Ik kon de sfeer prima proeven. Ja. Ja, en jij? B-side, ja, het was gekkenhuizen. Ja, dat is niet normaal. Wat een tempel, jongen. Ja, ik vind dat het mooiste gewoon, weet je wel, als je bijvoorbeeld een uitbal meekrijgt of zo. En iedereen gaat staan om die uitbal toe te juichen. Dat slaat eigenlijk helemaal nergens op. Maar. Nee, maar het is weer ouderwets aan het kolken. Ja. De laatste 3 weken. Het is echt niet te doen meer, jongen. Nee. Maar jij dan ook, Ralf? Ben je ook aan het zingen en aan het springen en gek aan het doen? Op de hoofdtribune valt het wel mee. Daar blijven mensen meestal wel zitten. Maar gisteren ging er ook gewoon iedereen staan, hoor. Ja. En je gaat gewoon mee in de schoen. Ja, absoluut. Ja. Maar ja, hoe dubbel is het voor jou, Ralf? Want zelf natuurlijk met de Graafschap een teentje tekort gehad bij ADO. Ja, thuis hebben wij het gewoon verspeeld. Uit hadden wij een betere tactiek. Maar thuis hebben wij het een beetje laten lopen, helaas. Ja. Dus dat was thuis natuurlijk, dus dat was minder. Ja. Maar ja, uiteindelijk is het dan wel een zuur gevoel. Al weet je niet hoe wij het tegen Excelsior hadden gedaan. Hè. Kijk, gisteren ook, NAC begint fantastisch. Eerste 3 corners, 3 goals. En ze overspelen heel dat Excelsior. Maar ja, ik weet niet of het ons ook was gelukt. Nee, dat is... Kun je nooit zeggen natuurlijk, want ADO ging het ding aan natuurlijk tegen Excelsior. Ja, ADO ging 7-1 eraf, dus dat was ook weer... Dat is ook lastig, maar ja, ik denk NAC gaat dit niet meer weggeven als ik het mag voorspellen. Nee, ja, ik durf echt nog niet feesten. Nee joh, 4 goals verschil. Ja. Ja, het zijn, en nogmaals, er zijn gekkere dingen gebeurd, maar nee, ik zie het niet meer gebeuren, man. Nou ja, ik hoop het van harte. Ja, nee, ik zie het niet meer gebeuren. Hé hey, Ralf, maar ik hoor, jij zit nu echt als een supporter van NAC te kijken. Hè? Jij zit nu echt als een supporter te kijken, merk ik. Ja, joh, dit gaat niet meer missen. Dit gaat niet meer missen, Joop. Nee. Helaas hebben jullie het niet gered. Maar als NAC, ik zeg je ook eerlijk, als NAC zo heel het seizoen had gespeeld, waren ze ongeslagen kampioen geworden. Ja, dat is niet normaal, joh. Ik zeg eerlijk, daar zit momenteel alles in wat je wil zien. Ja. En van wie geniet je het meest dan? Wat zei je? Van welke speler geniet je het meest bij NAC nu? Nou, kijk. Ik toen ik tegen hem speelde, vond ik hem niet top. Maar wat hij de laatste weken laat zien en wat ik in samenvattingen heel het jaar heb gezien, die Jan van den Berg. Ja. We hebben hem net uitgebreid gehad hier. Ja. Bizar, overal is hij. Ja. Ah, die is overal, man. Ja. Assist na assist, dan weer een goal, dan weer een ingooi. En dan komt hij weer een bal weg. Ja, het is niet normaal, jongen. Ja. Die man crost een bal. En die vangt hem bijna zelf op. Ja. Zelf voorzet, zelf inkoppen. Ja, het is echt, het is niet normaal. Ja. Dan geeft hij daar die voorzet inderdaad, dan kopt hij nog binnen ook. Ja. Ja, het is niet normaal. Maar gewoon het hele team draait ook wel. Ik vind die Jens ook wel een goede speler. Zeker, heel goed. Ja. Omba doet het goed. Ja. Ja, met Januszek natuurlijk heb je gewoon die trap, die is onmisbaar momenteel. Ja. Ja, het valt als een puzzel samen die laatste 3 weken. Ja. Maar op zich, van Mats ook wel lekker dat hij nou in de Eredivisie kan blijven, toch? Ja, dat is wel lekker, ja. Ja, eens. Ja. Dat is niet verkeerd, hè? Nee, zeker niet. En hoe zit het met jou? Plak je er nog een jaar aan vast? Of, Ja, die kans is wel aanwezig. Oké. En waar zo dan? Bij de graafschap gewoon in gesprek ben ik. Dus. Oké. Mooi. Ja, dus mooi. Ik denk dat we daar wel uitgekomen staan. Positief in momenteel van beide kanten. Dus. Ah, dat is mooi. Super. Kunnen we jou nog een jaartje bespreken hier, Ja, eens.
Dat zullen jullie zeker gaan doen, denk ik. Ja, ja. Kritisch, hè? Kritisch. Kritisch. Ah, altijd kritisch, jullie. Behalve Pado. Dat klopt. Hey, en hoe gaat het voor jou de zondag eruit zien? Zondag? Eerst ga ik met mijn schoonouders, die moeten verhuizen. Dus die ga ik overdag helpen. En dan... ja, of thuis of P5 wordt het, man. P5, ja, ja, ja. Ik ben al vanaf 6:30 aan het proberen om kaarten te regelen, maar het is nog niet gelukt. Dus... Oh. Mag ik vragen... Bij Excelsior uit. Ja? Ja, ja, ik heb waarschijnlijk 1 kaart. Maar ja, misschien verloot ik hem nog wel even. Ja, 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 ja. P5 is ook lekker. Mag ik vragen wat P5 is? P5 is de parkeerplaats achter het stadion. Oh, en daar komen allemaal mensen samen om die wedstrijd te kijken. Groot podium en daar komen de spelers, als het goed afloopt, ook naartoe. Misschien thuis of ik ga even kijken wat ik ga doen. Ja, mooi. Hey, Ralf, even wat anders, want kijk, jij hebt natuurlijk overal een mening over. EK-selectietje, worden we Europees kampioen? De ja, de nee? Nee. Ja, nou. Duidelijk, nou, duidelijk. Maar wat vind je van de selectie dan? Ik vind het een goede selectie. Oh. Maar... ja, ik baal dat Depay en Frenkie de Jong niet een goede aanloop hebben gehad. Yeah, en kijk, als die fit zijn, dan kun je het zomaar worden. Maar zonder die twee wordt het wel lastig, denk ik. Ja, okay. Ja, lastig. Ja, ik had toch iets meer positiviteit verwacht, Ralf, over Oranje. Hè? Ik had iets meer positiviteit over Oranje verwacht van je. Ja, is gewoon realistisch. Ze hebben een selectie die gewoon alle finale waardig is. En met Depay en Frenkie de Jong in een goede aanloop, dan kunnen ze hem pakken. Maar die twee hebben die aanloop niet goed gehad, dus ik ben benieuwd. Ja. We houden het nog even bij de NAC-flow, Lars. Ja, ze moeten wel een beetje in die flow komen. Ja. Als ik een beetje hardop aan het nadenken ben. Tuurlijk. Ronald Koeman moet Van Gastel meenemen. Ja, Ronald Koeman moet 1 ding doen inderdaad, die moet gewoon Van Gastel opbellen. Ja. Ja, we moeten gewoon... Mama Supreme pieken. Juist. Eén goede periode. Juist. Hé, maar loop je zelf ook mee? Met de Avidas. Ja? Ja, ik zit er momenteel middenin. Ik ben mijn kinderen aan het aansturen, de buggy in de hand. Juist. Met de telefoon bij de eerste, de beste. Ja. Is het fysiek voor jou wel te doen? Nou, het is wel pittig, hoor. Ja, dat snap ik. Ralf, lopen er ook een beetje lekkere moeders tussen? Haha, maat. Ik loop met mijn vrouw, dus we lopen er niet alleen. Oké, misschien zien we elkaar zondag nog op P5. Ja, is goed, Ferry. Rustig aan, hè. Zeker. Ralfie, bedankt, jongen. Fijne avond. Zelfde. Dank je. Mooi, man. Mooie vent. Ralfie, mooi toch. Even een transversie onthuld, hè. Ja. Ja, hij ging er niet echt... Niet tegenin, nee. Maar weet je, maar Mats is bijna zeker naar NAC, Fer. Dat zijn de verhalen die ik wel hoor, Pierre? Ja. Ja, oké. Okay, van Pierre. Nee, niet zo. Kijk hem lachen, jawel. Nee, maar dat ga ik hem ook niet vragen. Ik ga het hem niet moeilijk maken. Nee, tuurlijk. Nee, ik heb andere bronnen bij mijn stem. Juist. Maar oké, weet je, Mats naar NAC. Ja. Ik had Ralf, ik had een beetje ook gehoord in zo'n wandelgang dat Den Bosch met hem bezig was. Misschien is dat ook wel gebeurd. Maar de Graafschap moet hij ook lekker blijven. Ja, prima. Dat past hem gewoon. Maakt hij er nog een stuk of 10? Ja, en ik heb het al vaker gezegd. Weet je, ik was aan het kijken... En, als hij het veld inkomt, dan komt wel echt een fan binnen. Ja, komt binnen. Echt een fan binnen. Dat je echt wel even denkt van, oeh, kut. Ja. Dat maar is wel, iedereen kent hem ook. Zeg maar. Ja. In de keukenkampioen hebben we heel veel spelers als die invallen. Niemand weet wie dat zijn. Nee. Maar bij hem zien we, er komt wel een zoiets. Maar hij is ook groot, hoor. Ja. Hij is sterk. Hij heeft een dikke reet. Ja. Zeg het maar niet tegen hem. Trouwens, nog even over Jan van den Berg gesproken. Ik had een tweetje gedaan over hoe kon je nou in godsnaam bij een Alder meenemen. Maar er waren gewoon mensen die serieus reageerden van... Waarom is Van den Berg niet met België ook mee? Die waren echt wel van... Hans Kraaij heeft hem al naar AZ gepraat, hoorde ik. Oh ja? AZ, die jongen kan zo mee bij een Real Madrid. Jan van den Berg naar Real in deze vorm. Ja. Makkelijk. Een tussenstapje Heerenveen misschien, maar dan kunnen we zo door. Nee, mooi dat... Kijk, dat vind ik dan wel mooi. Ralf is gewoon... Ook een NAC-fan natuurlijk. Ja, ja het is natuurlijk een Bredanaar. Ik vind dat ook wel mooi. Hè? Net gisteren hadden we ook Jort van Zanne Koremans van ADO. Die heeft dan ook echt wel, had ik begrepen, die heeft zich echt wel ingehouden.
zeg maar. Want die zat op de eertribune, dat is gewoon een publieke tribune. Ja. En dan stond heel het stadion, ik spring van NAC te doen. En Jort van der Zanden, die bleef toch maar gewoon staan. Ja, zeg maar, die, netjes. Want hij dacht, ja, als dit dan, als ik hier als een gek ga staan springen. Dat, maar dat zie je wel, dat zijn wel, je hebt echt wel verschillende spelers die, als die dan eenmaal bij NAC zijn geweest, dat wel erin blijft. Maar hij is gewoon een... En Ralf is gewoon echt een Bredaanhaar. Ja, natuurlijk. Maar weet je, maar dat mag ook. Ja, maar ik heb wel het gevoel dat het wat meer open is. Dus bijvoorbeeld ook zo van der Zanden die dan teruggaat naar NAC. Het is wat meer geaccepteerd of zo. Dat is wel mooi, want bijvoorbeeld in Italië is dat gewoon, is dat echt normaal, hè? Als we dat, daar weet iedereen voor, weet je, voor welke club zo'n speler is. En bijvoorbeeld dat dan zo'n speler is voor AC Milan, maar speelt gewoon bij Juve. En, iedereen weet dat. En dat is, niemand vindt het gek. Nee, was niet die keeper van Arsenal, die Ramsdale of zo, die verkleed als Hagrid naar, wat was het, Luton? Nee. Sheffield, nee, ik weet het niet. Ja, die was dus ook als volgens mij zijn hele leven fan. En die ging daar dan verkleed. Ja, maar ik doe daar helemaal niet moeilijk over. Ik vind dat niet meer dan normaal. Weet je, en zeker niet als je uit die plaats ook nog komt. Nee, ik vind het wel mooi zelfs, toch? Weet je wat mij vanmorgen gebeurde? Nou. Even wat anders hoor. Ik was met die kleine aan het fietsen in de bakfiets. En er rijdt een busje langs me. Hoi! De eerste, de beste! Ja. Geen ik even te vertellen. Dat was een mooi moment. Wat top. Heerlijk. Hof wonen moet het toppendrijf zijn. Wonen. Ja, dat zag ik op dat busje staan. Nou, die hebben ook een topgozer. Topgozer. Ja. De grootste klaar. De eerste, de beste! En dan Lou, wie is dat? Ja, weet ik niet. Zijn fans. Geen idee. Hey, we sluiten het stukje NAC voor nu eventjes af. En we gaan geel op NAC hele tijd hier. Ja. Mooier dan Liverpool. Mooier dan Liverpool. Old Trafford. Dat hele La Bombonera. Nee. Het rad verleg. Ja, daar gebeurt het. Heksenketel. Nee, we gaan even naar de randzaken. Want, dat is de man. Nicky Soeren naar Cambuur. Ja. Goeie speler natuurlijk van MVV. Zeker, ik vind het een hele mooie aankoop. Maar er zit best wel een mooi verhaal achter, toch? Ja, want hij gaf een interview en hij zei... Mijn opa is een jaar geleden overleden. En die zei altijd, je moet naar Cambuur, je moet met Henk de Jong werken. Dus toen Cambuur kwam, was het voor mij extra speciaal. Ja, mooi. Ja, dat vind ik zeker mooi. Want er waren volgens mij meerdere clubs zaten achter een maand. Dat heb echt wel een soort doorslag gegeven. En volgens mij heeft Volendam ook nog interesse in hem gehad. Ja, maar dat snap ik heel goed. Dat is echt een hele leuke speler. Zeker. Ja, maar ook die opa, toen hij dan nog leefde, heeft er wel verstand van. Die wil het beste voor zijn zoon en hij denkt van nou, dit is... Ja. Dat is mooi. Of van zijn kleinzoon. Ja, dat is een mooie trainer. Ja. Daaronder kan je gaan groeien. Ja, hij gaat dus mooie keuze. Transfervrij tekent voor 3 jaar. En, ik zou dat als MVV-supporter, als Catenaccio Maastricht, zou ik wel een beetje pijnlijk vinden. Toch? Nou, ik denk dus dat ze ook een heel moeilijk jaar tegemoet gaan. Weet je, Verberne weg. Edwin Hermans is doorgeschoven. Doorgeschoven. Maar weet je, dat gaan... Ja... Ja, ik weet het niet. Ik maak me een beetje zorgen om MVV. Ik denk dat bij MVV misschien gewoon de aankomende 2-3 jaar overleven toch die gewoon. Die zijn blij dat ze nog bestaan. Ja. In plaats van, die gaan echt niet zeggen van we willen weer top 5 spelen voor het seizoen. Ik denk dat die wel een beetje pas op de plaats. Terwijl het zo'n mooie club is. Ja, maar dat is het. Ja, je kan ook heerlijk eten in Maastricht, hè. Ja. Ik noem me Café Chic. Café Chic. Om maar wat te noemen. Oh shit, wat ben ik ook alweer geweest? Ik weet het niet meer. Ja, de Zwaan. De Zwaan, ja. De Zwaan. Lekker. Dan eventjes Pieter Roeleveld. Jullie misschien... Niet bekend, nee, is gewoon een luisteraar. Maar die sturen een mofje in. Ja, het is een mofje met smaak. Goeie. Sandra IJsbrandy? Te zien als kok bij Omroep Max. 55 jaar. Heb je? Ja, dat is een hele mooie vrouw. Je kent haar wel van tv. Dat is echt een mooie vrouw. Ja, mooie vrouw. Maar ook een beetje, weet je, niet te opgedreven. Nee. Lekker naturel. Ja. Echt een mooie oudere vrouw. Ik vond het een hele goede inzending. En dat vind ik dus eigenlijk hele dus goede mof. Een criteria voor mof zijn. Dus gewoon... Natural. Ja, dat heb ik dus niet. Van mij mag een mof ook best wel een asociaal neprandje hebben. Ja, tuurlijk. En Pernille Lalau? Prima. Mof. Ja, mof. Maar we krijgen Marleen Dutoit. Van Nederland is dat? Komen, ja. Die staat hier niet in, maar ik krijg heel veel DM's de hele tijd binnen, jongen. De men is er echt mee bezig, maar ik vond dit zo'n goede inzending. Mijn vrouw zegt ook van, wie zijn al die vrouwen in jouw telefoon? Ja. Die plaatjes. Ja, gewoon mofjes. Ja, gewoon mofjes. En dan ziet ze al die plaatsnamen voorbij komen. Dan denkt ze helemaal, wat is er gaande? Zie je dan? Ja. Hey, zijn jullie fan van de beroepsgroep influencers? Ja, ik weet al waar je heen gaat. Weet je waar we naartoe gaan? Ik ben er geen fan van. Ik ben er ook geen fan van. En dit,
is echt een verschrikking. Maar we hebben natuurlijk heel vaak in die Vrijmibo over Jade Anna gehad. En we hebben natuurlijk Nicky van der Gijpen, zijn jonge gozer. Ja, die volgt dat. Die volgt haar natuurlijk. En, ik niet hoor. Ik snap je. Ja, zo ben jij niet. Nee. Nicky, ik begrijp je wel als je zo die foto's ziet. Maar zij heeft dus eerst een... Zij zat in de gym en dan heb ze een post. Nee, ze had eerst van hij is zo'n Rafa. Ja, nee, die door iedereen gedeeld wordt. Dat had ze eerst. Om dan vervolgens 5 minuten later een foto van haar voeten te maken met haar fles. Ja. Met mijn hart breekt als ik denk aan de angst en pijn die de mensen en kindjes voelen. Zo oneerlijk. Om dan vervolgens 2 minuten later... Hé, maar dit broekje is dus van Holyfield. Ja. Ik krijg heel veel vragen binnen. Dit broekje is daar dus van. Ja, het kan echt niet. Dit kan echt niet. Maar weet je wat het is met dit soort influencers? Kijk, als jij voor vroeger, in die goede oude tijd, als je zeg maar bekend werd, dan had jij daar een hele lange weg voor af te leggen. Ja. En nu ben je misschien hartstikke dom, maar heb jij een paar leuke films geplaatst. En voordat je het weet ben je een influencer. Ja, maar daar is geen opleiding voor of zo, zeg maar. Maar zo'n Giet heb vast ook wel een manager zelfs. Hè? Nee, Nee, die had dat tegen. Dit is gewoon echt schandaal. Ja, kijk, ik zeg over dat broekje. Want we praten over een meid van 19 aan de ene kant. Hè? Het is nog een kind. Geen mofje. Het is nog een kind, maar dit kan niet. Weet maar, er moet iemand zijn in haar omgeving die zegt dit kan niet. Ja, maar zij heeft het blijkbaar niet het door. Het gaat alleen maar om de poen. Want 2 seconden later er nog een foto waar ze de teennagels bij de pedicure zit. Waar slee boven staat. Ja. Snap je? Het ene moment heb je het over onthoofde kinderen die gebombardeerd worden in een vluchtelingenkamp. Om daarna te zeggen, oh, dit broekje is van dit en dit. Ik krijg zoveel vragen. Ja. Ongelukkig. Ja, maar als er een partij is die influencers wil afschaffen, dan krijgen die per direct mijn stem. Ja? Ja, de meeste wel. De meeste, die zijn toch verschrikkelijk. Wel. Ik vind dat echt... Ja, maar dat is wat ik zeg. Die mensen die zijn opeens beroemd geworden en die weten, die zijn misschien nou helemaal niet slim. Maar het is ook een wereldje waar wij ook wel weinig van afweten. Maar het probleem is dat al die kids, die kijken er allemaal naar. Ja. Hè? Die zien dat de hele tijd voorbij komen. Dat is wel op zich wel een probleem aan de ene kant. Ja, vind ik ook. Ja. Want het schetst een iemand van 19 hoort normaliter niet in een Land Rover te rijden en cash een huis af te rekenen. Hey, Dat is niet gemiddeld. Die moet gewoon lekker op school zitten en dan een verkeerde studiekeuze hebben gemaakt. Ja. Weet je, zoals ze allemaal hebben gedaan. En dan een jaartje naar Bali om zichzelf te herontdekken. Weet je wel. Zo, een sabbatical. Ja. Zo moet dat dan. Maar... Nee, ik vind Jade Anna wat dat betreft... Laten we zeggen dat Jade Anna persona non grata eventjes? Nou, ik blijf hem wel volgen. Maar zeggen dat Jan van den Berg zou dit niet doen. Nee. Nee, maar het is gewoon... Die zou wel een shampoo aanbevelen van haar. Ja, nee, maar het is gewoon het contrast. Nee, weet je wel, het kon echt niet. Het is schandalig. Ja. Echt schandalig. Okay. Hey, dan even wat anders, want wij schijnen een nieuwe premier te hebben. Ja, Dickie. Oh, Dick Schoof. Als Dick me hulp nodig hebt, dan belt hij me maar thuis. Want hij zit in het torentje en ik zit voor de baas. Want zonder mijn adviezen gaat hij geld verliezen. En krijgt hij de volle laag. En zit hij na 2 weken gewoon weer in Den Haag. Okay, dan. Lekker plaatje. Maar is dat dat was toch die middenvelder van Heracles? Ja, ik heb serieus, ik had nog nooit van hem gehoord als ik heel eerlijk ben hoor. Niet. Dickie Schoof. Oud AIVD topman. Schijnt mensen te bespioneren voor niks. Ja. Mensen vonden het wel een mooier oudere man. Ja, maar ik heb ook foto's gezien dat hij wat minder mooi is hoor. Flinke wallen. Ja. Ik vond het geen mom. Nee, want daarom bespreken we hem even. Ja, natuurlijk. Volgens mij dat is zoals 2-3 mensen hem ingestuurd van het is een mooie oudere man. Maar ik begreep dat hij per week minstens 90 kilometer hard loopt. Per week. Ja. Ja, verder kun je niet van mij afzetten. Nee. Toch? Wat staat hij ver af van het volk? Ja, toch? Eet gezond, hij sport. Ja. Niet ons type. Nee, houden we niet van. Maar goed, het zou wat zijn als we dan eindelijk na... het is 721 dagen later en we hebben een premier. Dickie Schoof. Die oude dibbes. Ja, Dickie Schoof. Ja. Nou, we gaan het meemaken. Hey, Ferry. Ja. Heb jij nog contact gehad met jouw aardrijkskundeleraar? Ja. Ja, daar heb ik nog contact mee gehad. Maar de bal ligt nu eventjes bij mij. Ook al mijn fruit opladen, jongens. Want ik zal hem er even bij pakken. Want even voor de duidelijkheid. Ferry is natuurlijk bezig met het in kaart brengen. Met de plaatsnaampjes. Van de plaatsnaam. Ben ik bezig. En wij proberen heel Nederland te pakken. Ja. Dus iedere stad, ieder dorp. Ja. Daar willen wij gewoon een luisteraar vandaan hebben. Ja. Maar we komen best een eind, hoor. We komen behoorlijk ver. Lars van Tol heet hij. Ja.
En nou, ik dacht van nou, ik geef even door wat ik heb. Maar hij wil graag dat ik een Excel zet. Ja, je moet werken. Ja. En dat kost mij denk ik wel anderhalf uur werk. Want wat had ik gezegd? 300, wat hadden we? 331 ja, plaatsnamen. Het rijtje van nu is wel iets korter. Ja, okay. Oh, beter. Beter. Dus ik zal nu geen vijf minuten aan het woord zijn. Dat doen we even helemaal. Zegveld, Waverveen, Dongen, Balenassau, De Lutte, Oldenzaal, Ootmarsum. En dat is ingezonden door Jeroen Veldmaten. Ja. Ah, Meteren, dat is volgens mij Limburg. Nuenen, Reitsum, Oldgensplaat, Rijen, Goorle, Gool. Had ik goed uitgesproken, Goal, zei die persoon. Ja, mooi. Ja. Rukven. Oeh, lekker. Ja. Dat is een plaats bij ons in de buurt. Ja. Nieuw-Roden, Sint-Michiels-Gestel. Deze heeft dit gewoon expres gedaan, denk ik. Kirkkonummi. In Finland. Ja. Ja. Die gaat, als hij ooit sokken wint, gaat hij een foto maken in de sauna met alleen zijn sokken aan. Harfsen, Hogezand, Rijswijk, Poeldijk, Susteren, Wapenveld, Leerdam. Van de volgende ben ik niet zeker of het heel serieus was. Mariupol in Oekraïne. Hmm. Warmenhuizen, Wassenaar. En de laatste die ik nu heb is Therapie. Ja? Dokkum. Dokkum. Ah, Dokkum. Tuurlijk wel. Daar hangt het, hè? VV Dokkum. VV Dokkum. Maar ik heb nu eventjes, want ik moet ergens even de grens trekken. Ja. Dus iedereen die zijn woonplaats nu nog niet heeft gehoord, nu nog reageren. Het kan nu nog. Ja. Ja. Maar voordat we de laatste opnemen, dan hebben we de kaart af. Ja, ja, ja. Ja, ja? Ja. Dus 400 okay. moeten we kunnen halen. Dus mocht je nog een plaatsnaam hebben, laat het even weten. Juist. En dan hoor je er nog bij. Mooi. Juist. Mooi. En dan wil ik als laatste nog even toevoegen. Wij hebben het natuurlijk al meerdere keren erover gehad om nog een kleine compilatieaflevering te maken. Ja. Er zit schot in den zaak. Oh, hebben we een reactie? Maar vertel. Nou ja, we zijn ermee bezig. Natuurlijk sturen mensen ook nog steeds hun dingen in. Maar we zijn ook een soort van per aflevering eventjes aan het kijken wat mooie linkjes zijn. Dus ik kan aan de bak. Ah, en goed, dat ga ik de aankomende dagen ook doen. Dus, mooi, leuk. Klaar, laatste oproep daarvan. Laten we even zeggen dat voor de finale. Ja. Mocht je dan nog momenten hebben, stuur die dan. Dat het moment is om nog in te sturen. Ja, en zeg, maar daarna klaar. Is het te laat. Want het is echt dan ga je aan de slag. Dan moet je even knallen. En daarom. Ik zou wel graag luisteren, dat zeg ik zelf maar even. Kijk, één of twee analyses van mij prima. Mm-hmm. Maar je moet dat niet helemaal volstoppen met nee. zinnige dingen die ik heb gezegd. Nee, maar dat komt goed. Dus heb je nog wat, stuur het in voor zondag. En dan komt het misschien in de compilatie op. Hey jongens. Ja. We gaan een beetje naar het einde, toch? Nou, we gaan naar de quiz. Oh, de quiz hebben we een quiz. Hebben we een quiz. We gaan naar het einde. Nee. Dan gaan we nog een quizje doen, joh. Ja, ben jij niet goed? Lekker. Oh, dan ga ik even opletten. Ja. Ik denk, we gaan afronden. Quizje. We gaan nog eventjes de quiz doen. Even kijken. Even scherp blijven. Voor de kijkers en luisteraars, wij hebben natuurlijk tijdens de playoffs een speler, een trainer, een playoff winnaar, een playoff moment en het EK moment. Mede mogelijk gemaakt door Snap en de redactie. Mooi. Mm-hmm. En die ga ik omschrijven aan de hand van vijf hints. En Joop en Ferry gaan natuurlijk weer raden over wie of wat ik het heb. Hey, ik kreeg vandaag een appje van Snapvangers. Of ik het nummer had van Medium Petra. Oh. Hij zegt, dus ik zeg, waarvoor dan? Ja, we willen een beetje EK-voorspellingen doen. Mm-hmm. Ik zeg, je wist toch wel dat het een actrice was? Ja. Wist hij niet? Wist hij dat niet? Oké. Dan zou ik hem beter aan de mos bellen. Ja. Haasje. Oh-oh. Goed, wist hij dat niet? Nee, wist hij niet. Oh, knap. Oh. Ik dacht juist, hij weet hoe ze eruit ziet. Vraag daarom het nummer. Ja, leuke giet. Die foto van Lars van de Borrel, weet je nog? Dat is de foto, zie je Medium Petra staan. En dan zie je Lars daarachter. Ja, ik heb nog nooit iemand zo verlekkerd naar iemand zien kijken. Dat viel gerust al mee. We gaan door naar de speler. De eerste hint. Zijn jullie er allemaal klaar voor? Komt-ie aan. Nu ik de 30 ben gepasseerd, kan ik wel stellen dat ik een echte KKD-man ben. Oké. Okay. Hintje 2. Van origine kom ik van de favoriete club van Joop, maar speelde uiteindelijk de meeste wedstrijden in mijn carrière voor de club van Ferry. Oh. Hint 3. Dit seizoen wordt er regelmatig Let Him Cook geroepen in onze kleedkamer. Hè? Top Os? Meeste wedstrijden bij NAC. Hint 4. Als speler kreeg ik net als Dirk Kuyt ooit de bijnaam Mr. Duracell. Ik denk, kan ook helemaal miszitten. Laat dan. Jij zit goed bij NAC gezet. Zit ik helemaal mis? Ja, jij zit echt heel erg mis. Want die hebben bij ADO gezeten. Nou, niet bij NAC. Nou ja, heel goed mis. Ja. Sorry. Hintje 5. Door mijn goal ontstond er een ware pitch invasion aan de Kromme Dijk. Hè? Wanneer? Ik weet het niet. Giovanni Korte? Ja. Inderdaad. Ferry de Bond. Klasse. Korte. What gave it away? Ja.
Maar dat is ook het enige. Ik zeg te denken, ja. Ado NAC, ja. Wat zei je nou? Let hem cook. Top Bos zit hij nu. Ja. Pitching invasion aan de... Ja, oké. Okay. Giovanni Korte. Giovanni Korte. Was een leuke speler bij NAC, vond ik. Ja. We gaan door naar de trainer. De eerste hint. Ik ben slechts 1 jaar trainer geweest in de keukenkampioendivisie. Hint 2. In dat jaar lukte het mij om een club na 17 jaar terug te brengen naar de Eredivisie. Dat is een club die daar lang niet heeft gespeeld in de Eredivisie. Dat klopt. Hint 3. Later won ik als trainer in Nederland alles wat er te winnen valt. Oh, wacht even. Ja? Yeah. Okay. Hint 4. Ik maakte tussendoor een uitstapje naar een topclub, maar was daar geen coach van het eerste elftal. Hè? Een uitstapje naar een topclub jong elftal? Waar je alles hebt gewonnen. Ik of een tweede elftal? Ja. Dus weer eens een waar we op een volledig verkeerd spoor zijn. Hintje 5. Ik spreek net wat beter Engels dan Louis van Gaal. Erik ten Hag? Ja. Erik ten Hag? Maar dan een uitstapje naar... Is trainer geweest van Bayern München 2. Oh, Bayern München 2. Ja. Oh, ik zit in Nederland. Ja, ik ook. Ah, alles even wat beter erbij moeten zijn. Ja, Bayern München 2. Daarom, ja. Bayern München 2. Toen ging Boy Deel er ook natuurlijk. Ja, met Guardiola toch? Ja, ik moet trouwens zeggen, Bayern die stelt nu gewoon compagnie aan. Als ja. Bayern. Waarom? Snap ik ook niks van. Nou ja, die schijnt het wel zijn vingers te hebben. Dat kwam er niet uit bij Burnley dit jaar. Maar het kwam er niet uit bij Burnley. Het kwam er ook niet echt uit bij Anderlecht. Ja, bij Anderlecht waren ze wel tevreden. Ja, wel tevreden. Ja. Maar niet top. Nee. Niet top. Nee. Ik denk dat mijn grote vriend Jonathan Rauwelaar misschien wel een beetje spijt heeft. Want die zit bij Company en die is nu naar Ajax gegaan. Ja. Maar die had nu ook natuurlijk mee kunnen gaan naar Bayern München. Okay. Denk ik. Die gaat nu naar een ander bedrijf. Nou, die gaat naar een ander bedrijf. Ja. Leuk. Wat dan? Een ander bedrijf? Ja, Company. Oh. Trouwens nog wel, Erik ten Hag in het interview, die vond dat iedereen heeft Overmars kapot gemaakt. Ja, hij bleef hem beschermen. Mark. Nou ja, boys will be boys, denkt hij. Oude jongens krentenbrood. Ik denk dat ze heel goed hebben samengewerkt. En dan wil hij een beetje zijn vriend beschermen. Kijk, ik zou jou ook altijd beschermen, Lars. Ja, doen wij. Tuurlijk. Oké, dan. Hey, we gaan door naar de playoff winnaar. Probeer ook het jaartal te raden voor een bonuspunt. Hint 1. Voor deze playoff winnaar gaan we bijna 25 jaar terug in de tijd. En het was destijds een uniek moment in de Nederlandse voetbalhistorie. Dat is mijn tijd. Ja. Jaren 90 weet jij alles van, ver. Hint 2. De uiteindelijke winnaar ging niet als favoriete playoffs in. En dan druk ik me nog voorzichtig uit. FC Volendam? Die als nummer 17 ging of zo? Nee. Hint 3. Bij deze playoff winnaar stond een legendarische Frits Korbach aan het roer. Heerenveen? Ja, maar wat is het moment? Ja, maar wat is het moment? Nee, Heerenveen, dan praten we over 1994. 93. Dat is niet correct. Ah. Ik ga nog wel even de twee hints geven. Precies 10 jaar later plaatste de club zich voor Champions League. Dat gebeurde onder leiding van een echte clubman die assistenttrainer was ten tijde van de promotie. Ja, dat is Foppedaan. En in 5 was de grote man in de finale van de playoffs was een speler die later trainer werd van de club. Hij was ook trainer van onder meer Feyenoord, Heracles Almelo, AZ en FC Twente. Dat was Gert-Jan Verbeek. Ja, dus het gaat over Heerenveen met jaartal als fout, of niet? Ja, het is 92. Heerenveen in 1990. 90 zelfs? Ja. Mijn prachtig bouwjaar. Foppe de Haan was assistent van Frits Korbach. Gert-Jan Verbeek scoorde in de finale tegen? AZ. Emmen. Ja. En de primeur was dus dat ze als eerste Friese club ooit promoveerden. Ja, oké. Dat was de primeur. We gaan door naar het playoff moment. Mooi man. Wat gaan we nou doen? Naar het playoff moment. Dat was dit niet? Nee, dit was de playoff winnaar. Oké. Playoff winnaar. En nu het playoff moment. Is het Pilaten met zijn cowboy hoed? Nee, die zit trouwens wel gewoon ook in die promo van de ESPN, hè? Ja, uitgebreid. Dan vraag ik mij toch af, zullen ze dat dan... Ik wil niet... Het is natuurlijk een iconisch moment, maar zullen ze dat ook omdat hij natuurlijk wel eens hier zit en met die cowboy hoed het erover is, dat het dan toch een beetje... Of maak ik mezelf nu te belangrijk? Nu maak je ons te belangrijk. Denk je? Ja, dat denk ik. Ja. Okay. Nou ja, wij zijn niet. Heel belangrijk, maar nu maak je ons te belangrijk. Dat weet ik niet. Belangrijk. Als je een promo kan maken met iconische playoff momenten. Je kiest ervoor iemand naakt met een BH aan met een cowboyhoed. Dat is wel dansend. Dan is op zich niet zo'n gekke formulatie, zou ik kunnen zeggen. Maar goed, we gaan door naar het playoff moment. De eerste hint. Bij dit moment was ook de genoemde speler bij de eerste vraag van deze quiz betrokken. Oh, die weet ik al niet meer. Maar hij was niet de hoofdpersoon. Giovanni Korte. Nou ja. Cyril Dessers, die NAC tegen NEC naar de Eredivisie schiet. Ja.
Zo! Ja, serieus. Ja, maar gooi even die tips erin. Ik gooi even lekker, zeg. Het moment vond vlak voor tijd plaats en zorgde voor een enorme extase in een stadion waarin wel een aardig feestje gevierd kan worden. Toen dit moment plaatsvond, kwam het nog als een verrassing gezien de verhoudingen tussen de twee clubs. Maar 3 dagen later zette zowel de club als hoofdpersoon bij dit moment de puntjes nog even op de i in de uitwedstrijd. Hint 4 was de naam van de hoofdpersoon bij dit moment, kwam deze week nog een aantal keer voorbij, omdat de huidige van de club een vergelijkbare prestatie aan het leveren is tijdens de play-offs. Mm-hmm. Yeah. En hint 5 was de club die slachtoffer was van het moment, nam 4 jaar later revanche in hetzelfde stadion. En het was inderdaad... Desser schiet NAC langs NEC in Breda bij de heenwedstrijd van de playofffinale in 2017. 1-0. 3 dagen later maakte Dessers er 3 in Nijmegen. 1-4 en promoveert NAC naar de Eredivisie. En 4 jaar later schiet Okita NEC terug naar de Eredivisie in Breda. 1-2. Ja. Ook wel mooi met Dessers. Hè? Die zit nou bij Rangers natuurlijk. Mm-hmm. En hij vertelde dus in een interview daar in Engeland of in Schotland. Ja. Dat hij werd al uitgejouwd en weggehoond. Hij zei, en mijn verhuisdozen die moest ik nog leegrijven. Ja, toen wilden ze hem alweer weg hebben eigenlijk. Maar hij gaat nu wel goed op. Ja, hij doet het wel aardig. Ja. Niet supergoed, maar wel gewoon een 6,5. Ja, die hebben wel een mooie carrière of zo. Mooie clubs. Overal clubs gehad, weet je. Gewoon een lekkere spits. Ja, tuurlijk, zeker. Hey, als laatste nog het EK-moment. Ja. Ook nog. Zo, wat een quiz, wat een feest is het. De eerste hint. Voor dit moment gaan we terug naar het land waar nu ook het EK wordt gespeeld. Ja, Finland. Oké. Okay. Ja. Hint 2. Het vindt plaats na een befaamde goal van Wim Kief tegen Ierland. Mm-hmm. Daarna? Nee, dat was Nederland-Duitsland. De persoon die betrokken was bij dit moment was dit seizoen te zien als analist bij Europese wedstrijden. Maar hij was geen voetballer en ook geen trainer. Oh. Geen voetballer, geen trainer. En het moment... Oh ja. Nou, dus... Ik weet het. Oh. Kees Jansma in het zwembad wordt geduwd. Het antwoord is de spelers van het Nederlands elftal gooien in 1988. NOS-journalist Kees Jansma in het zwembad naar Nederland. Ja. Keurig. Voor de 5e hint nog. Het is niet bekend of de NOS... Lekker, man. Het bonnetje van de stomerij heeft opgestuurd naar de KNVB. Hey, Kees Jansma vindt dat alleen maar mooi. Maar ik vind dat als analist wel een beetje moeilijk. Of zo. Heb je dat niet? Wat bedoel je? Nu is hij analist. Europa League of zo? Ik zeg het je heel eerlijk, dat moet hij inderdaad niet doen. Nee. Maar ja, dat is ook zo'n man, die wil gewoon een beetje bezig blijven. Ja. Snap de tafel je? Van Kees was best wel leuk, toch? Toen, ja, dat was prima. Maar je hebt nu dus Goedemorgen. Een beetje gaan verjongen daar, wat ook logisch is. Dan vind ik Mart Smeets mooier, weet je wel. Die documentaire van die basketbalwedstrijd midden in de nacht. Ken je die? Nee. Ja, dan gaat hij... is dat ook bij ESPN? Basketbal? Ja, doet hij ook. Dan gaan ze hem volgen. En dan gaat hij om 11 uur 's avonds van huis. Ja. Het is heel triest allemaal. Ja, het regent. En dan rijdt hij in zijn eentje. En dan komt hij daar in Hilversum aan. Ja. En dan gaat hij in zijn hokje commentaar doen. Studio. Bij een basketbal. Ja, zo'n koffie. Dan staat er 2 man van de redactie. Ja. En dan gaat hij verslag van een basketbalwedstrijd die niemand kijkt. Ja. Ja, dat kan ik wel waarderen. Dat is echt liefhebberij nog. Dat is mooi. Martje. Hey, dan zijn we aan het einde gekomen van de ene laatste. De eerste, de beste van dit seizoen. Man. Volgende week nemen we nog 1 keertje op. Maar we weten niet wanneer. Nee. We zijn een beetje aan het steggelen. Juist. En dat kan gebeuren. En dat gaat natuurlijk een beetje... Kijk, NAC gaat... Want we zouden eigenlijk maandag gaan opnemen. Juist. Maar ja, dan is er misschien een huldiging gaande. Ja. Misschien, hè? Misschien. Dan is er misschien een huldiging gaande. En dan is Ferry... Ferry is dan wel supporter, hè? Die zegt, ik kom dan niet naar de studio toe. Dan doet hij toch even die analistenbril af. En dan is hij ineens toch supporter. Dan is hij supporter. Je merkt het hele seizoen niet, maar dan ineens is hij supporter. En als die huldiging niet plaatsen, als NAC het niet heeft gehaald, dan zit ik waarschijnlijk vast. Ja. Dan ben ik er ook niet. Nou ja, dinsdag... Of ik ben van die hybride Noordbrug afgesprongen. Ja. Kijk, dinsdag is Lars werken. Ja. Dus het wordt of maandag of woensdag. Ja. Dus we zien... Beetje passende mee. Maar we komen met een laatste knallende uitzending. Sowieso. En er komt natuurlijk ook nog die compilatie aflevering online. Ja. Leuk. Ik wil iedereen bedanken voor het kijken en voor het luisteren. Vergeet niet te liken en te subscriben op het kanaal van FC Afkikken. Vergeet niet 5 sterren te doen op Spotify. Help je ons nog steeds enorm mee. Trouwens, mag als je op Apple Podcast luistert, mag je ook 5 sterren doen. Tuurlijk. Ja, mag dat? Ja, mag altijd. Kleine voorspelling. Excelsior NAC 4-0. Penalties. Excelsior wint. Juist. Tot de volgende. De laatste. Wij drinken er hier nog eentje. En als jullie dan ondertussen kunnen liken, abonneren, subscriben, weet ik het wat allemaal op het FC Afkikken kanaal, dan zijn wij jullie zeer erkentelijk.